Nou, vandaag weer tijd voor een nieuwe vlog. Vandaag gaan we aan de slag met wat roest verwijderen onder de auto. Op dit moment heb ik de achteras onder de auto vandaan liggen. Maar omdat die as er nu onder vandaan is het eigenlijk gelijk ook een mooie kans om de plekken waar je nu goed bij kunt, om die eens even te bekijken. Om er wat roest weg te halen en om ook gelijk wat primer en lak eroverheen te spuiten. Nu we toch bezig zijn en de achteras er onderweg ligt, kunnen we ook gelijk een goed kijkje nemen hoe het met de wielkuipen, wielkasten achter gesteld is. Ik trof hier een glasplaatje aan die over een rotte plek heen was gelast. Nou, dat gelaste plaatje was helemaal geweken van de carrosserie, dus er kon elke keer vocht onder komen. Dus ik had bedacht dat ik die beter weg kon halen. Ja, wat gaan we hier aan doen? Nou, direct nog eventjes niet heel veel. Ik heb het geschuurd. Eerst even in de primer zetten en dan goed afdekken. Zorg dat er geen nieuw vocht van buitenaf bij kan komen. Over niet al te lange tijd moet ik toch een keertje met de schadehersteller spreken over een andere schade. En dan ga ik dit ook gelijk mee laten nemen. Je ziet hier dat dit eigenlijk gewoon alleen maar kit is. Hier idem dito, dus je ziet hier dat eigenlijk over een heel stuk de lasnaad verdwenen is of weggerold is. Nou, dit is op zich minder dramatisch dan ik dacht. Dit zou je nog kunnen fixen van buitenaf. Dus dan hoeft niet het zijpaneel helemaal eraf. Daar ben ik wel blij mee, want die zijpanelen zijn niet meer te krijgen. Dus hier maar eens een goede schadehersteller naar laten kijken in plaats van dat er iemand alleen een plaatje overheen bakt. Want dat is op de lange termijn niet bevorderlijk. Nou, ik heb ook nog een tweede plek roest gevonden. Zover dat er een gaatje naar de kokerbalk toe verscheen. Nou, die heb ik nu voor de time being gevuld met carrosseriekit. En dat is eigenlijk in afwachting van wat ik de komende half jaar verder allemaal nog tegenkom. En om dan vervolgens ook de keuze te gaan maken. Wat gaan we eraan doen? Gaan we hem nog laten lassen op die punten? Of gaan we hem oprijden en dan wegdoen? En in afwachting daarvan, dus deze tijdelijke oplossing. Ik heb er nu dus die kit op gesmeerd. Straks primer eroverheen. En dan een goede laag textiel eroverheen. En dan gaan we kijken hoe het zich houdt de komende jaren. We hebben de einddemper gisteren verwijderd omdat de middendemper en de katalysator ook vervangen moeten worden. Dat geeft een hele hoop ruimte om ook eens goed naar de bodemplaat te kijken. Daar roest weg te halen. Ja, alles weer goed in de primer, in de lak en in het textiel te zetten. Dus daar zijn we nu mee bezig. Als je dan toch de einddemper eronder weg hebt, ja, dan is het natuurlijk een kleine stap naar de chassisbalk die daaronder loopt. Als je daar dan toch bij kunt, ja, natuurlijk pak je die dan ook gelijk aan. Dus wat ik heb gedaan is, ik heb die eventjes geschuurd. Geprobeerd de ergste roestplekken eraf te halen. Dat valt mee, is zeker niet verrot. Vooral oppervlakteroest. Nou, wat er nog wel leuk is om te vertellen, het was ooit natuurlijk een 8-kleps GSI. Wat je hier ziet is de steun voor de originele 8-klepper uitlaat. Dat is een enkel ophangpunt die met een beugel vervolgens om de uitlaat heen gaat. Vrij simpele constructie. De 16-klepper heeft echter 3 ophangpunten. En die 3 ophangpunten die zijn te vinden aan de achterzijde. 1 aan de buitenkant van de chassisbalk en 1 aan de binnenkant van de chassisbalk. Nou, die van mij zijn natuurlijk later erop gelast, omdat oorspronkelijk die ophangpunten er niet zitten als je geen 16-klepper hebt.
En het derde ophangpunt zit helemaal vlak bij de veerschotel. Nou, we zien dat de chassisbalk die ik gisteren kaal had gemaakt en in de primer heb gespoten, dat we die nu ook in de lak kunnen gaan zetten. Nou, dit is nog wel een spannend punt. Er zit wat ruimte tussen het plaatwerk, dus daar moeten we vooral heel goed tactiel gaan gebruiken. Maar over het algemeen ziet het er eigenlijk allemaal heel goed uit. Geen dramatische roestschade op deze punten. Ook aan deze kant kan het er best wel mee door. Alleen dus daar in de wielkast wel echt een punt waar ik nu nog een tweede laag strijkkit overheen heb gedaan. Nou, die ga ik nu ook flink tactileren.